fietsen. Want dan rennen Wout en ik de eerste jaren misschien van Heuvel even leuk. Hoi. Hoi. Griet, wat best wel aan het doen. We zijn onze videoclip opnemen. Oh? Ja. Ja. Ik ga een versje maken over mijn Friese Laan. En nou ja, en op een gegeven moment dan komt erin voor dat... en u zei een grote pier uit vroege tijd vocht van vrijheid in zijn Hudde-street. En daar is ook een videoclipje opnemen. Dan ga ik Wout bellen. Ik zei, was toch even een grote pierbadje? Ah, Wout. Ja. Shit, hij komt er om aan. Hey Wout. Hey. Dat is echt een grote pier. Ja, dat is echt een grote pier. Ja, dat is mooi. Grote Wout. Maar eens even zien. Ja, daar viel ze in mijn steunper bij, hè, is dat niet jongens eerst. Nou worden wij al bang. Ja. Minder, hè? Ja. Mooi, hoor. Dus. Mijn Friese Laan. Mijn Friese Laan, ja. Mijn Friese Laan, dus. Dat is de Chris op. Ik zong net, ik ben nou eerst even. Even niet stijl, nou? Zo'n mooie griet. En we hebben ook gepaste afstand. En we blowen mooi bij En elkaar. dan kropen we elkaar even om. We hebben een toetsie, ja, maar dat mij nou ik al net. Maar we zijn nog maar in de boeteloft. En mijn gepaste afstand maakt dit wel kennen. En om nou beelden te maken hoe je Friese Laan, dan doe je net meer dat het juiste wat het winter is. Dit is alles zit in bloei. En Wout bloeit ook. Ja? Oh, samen. Ja, wat bloeit er al hier aan Wout? Winter weg. Nou, je moet eten even zoet, jongen. Ja, zijn ik kindversje? Ja. En Wout had nu een idee geholpen voor dit versje. Oh ja? Want het is origineel van Isla Grant uit van Schotland. En toen zei Wout een keer van, als nou dat is in het Fries is, over huis Friese Laan. En het bleef me hingen. En dan heb ik mijn nieuwe cd ondergaan. Ik denk, hey, dus daar ga ik mijn Friese Laan van maken. En mijn grote pier erin. Nou, ik denk, ja, het heen, dat ken je net hoor. Maar het werden prachtige beelden. Ja. Dus we winnen, en dan komen we weer dat zien. Nou, wat was er nog meer? Ja. Ja, ik reis geheel de vraat in droom. Een soort moois op heel wat plakken vond, maar net te vergelijken met mijn Friese Laan. En wanneer komt de clip uit dan? Zodra het klaar is. Hij moet dan knippen en plakken, nou, dat weet je wat het is, of net? Ja. Dus zodra het klaar is, dan komt er naar hem ta en dan beroezen we erin. Het is wel coronatijd. Ja, wij kennen niks. Alle optredens bijna af zijn, maar ik doe nog een prut van de zorgcentra dat ze me uitnodigen. En dan bellen ze me op en dat ik dan van de mensen in de tuin jongen wil. Nou, dat is prachtig. En dan zie je al die kapjes glunderen voor terug. No? Zie mij net bij elkaar in een zaal zitten. Maar dan ging bij zijn mobiel ding en hoe doet geen stroom. En dan doe ik jouw vestjes en bij de volgende keer weer jouw vestjes en zo ging dan om het hele huis heen. Ah jongen, die meesten die genieten, dat is prachtig. Hele nieuwe markt zit. Hele nieuwe markt, dit Ja. is nog een tijd. Het is oors. En het is voor ik nog niet klaar heb, het krijgt de honger. Dus wij moeten maar ruimen erin die we hebben. Dus we zijn nog hebben we de tijd ook wel om die clip te maken in een zijne boedeloft, maar dat kennen. Nee, dus, En voor Wout dan? Hoe, Ik heb nog nooit zo'n volle train te laatste jaren. Nee. Daar heb ik tijd voor. Ja. Maar ik heb niks geen. Maar daar is de squallen dicht. Zeg maar, hè? Wedstrijden of geen. Ja, de squal heb ik dicht voor oren. Ja. Maar van mezelf heb ik nog een spul natuurlijk. Ja. Ik train. Nou ja. Ik heb nog wel even nog tijd. Dus ik train als gek, maar ik heb geen enkele demonstratie of wedstrijden die ik dan regel of presenteer. Die kan ik vrij. Dus het is even. Ik even zien hoe komt het. Nou, hallo. Hallo. U bent geen Fries. Nee, nou, ik ben wel een Friesin, Oh, oké. dus ik heb ook Fries praten. Nee, ik niet. Ik ben geen Friesin. Ik vraag af en toe van wat er gezegd wordt en zo zijn we beiden weer Bij. thuis. Wat zijn jullie nu aan het doen? Ja, gewoon filmen. voor wie en voor wat? Wij zijn van Omroep Friesland, van het Oh, programma ja. Heer. Ik zag jullie auto staan. Ja. En er is een zangeres of zoiets nu. Ja, dat is, nou, een zangeres. Oh, zo. Het is een Griet Wiersma. Krediet? Griet Wiersma. Griet! Ja, Nou, Griet zingt mooi. Ik ken van hem uw niet. Friese hinder. Maar het raakte, Oh, het van raakte ons Friese wel. Hinder. Ja, Ja. dat weet ik wel. Daarvoor kwamen jullie speciaal hierheen? Nee. Maar wil je dat ik ja zeg? Ja, wij kwamen voor Griet. Ja. Nee dus. En, nee, het was toevallig, maar het is toch prachtig dat we eigenlijk net op het juiste moment komen, dat we Griet horen zingen. Ja. Maar dat was dan Friese roots. Ik kom uit de Jouweren. Ja. Dit is ook mooi. Naast Griet is Bruce Springsteen ook eigenlijk altijd welkom. Ook in Friesland.
Ja, de liefde bracht me naar de polder. Nou ja, daar woon ik al weer langer dan dat ik ooit in Friesland heb gewoond. Dus 22 jaar in Friesland en de rest van mijn leven in de polder. Dus vandaar dat ik het liedje wel kan horen, of de tekst begrijp. Ja, en dat raakte me wel wat van, ik moet even nadenken wat ik zong. Van, dit is mijn plak, het Friese land, hier wil ik begroeven worden of zo. Dus mocht ik gaan, breng mij weerom naar het plak waar ik ben. En toen zag ik ze Marijke van, goh, dat merk wel wat ze nou zongt. Ja. En hoe komt dat? Nou ja, ik zit hier net samen, maar ik krijg morgen de uitslag van de scan. Die heb ik al vorige week gehad. Ik heb kanker en morgen krijg ik dan te jaren van wat het doen het is maar. En dat is hartstikke spannend. Dat snap ik, ja. Dus we zitten hier eigenlijk toch een beetje onze tijd positief terug te brengen, maar. Ja. Een beetje de spanning er al. De spanning er al. En ik wil ook eerlijk wezen, die spanning is er net altijd. Het is net dat ik altijd helemaal in het dal zit. We hebben hele mooie momenten op de toppen van het geluk, maar. En ondanks alles wat ik meemaak, weet ik nou dat het heel gelukkig wezen kerst. Ik was best ziek. Ja. Ja, want het blijft zo positief. Ik ben wel positief, ja. Alleen nog morgen is het gewoon heel spannend wat er zijn wordt. Want daar hing het van, ik verder ken. En zelf op het eigen markeert me net zo vol. Maar het idee dat er van binnen van alles mis is, dat maakt het hier wel heel kwetsbaar, ja. Als mens en als persoon. Ja, en ik nog in deze coronatijd, dat liet me ook heel dreig. Ja, dat maakt het extra moeilijk. Ik heb 2 beren, ik heb een Lietse beren van 2 jaar en dat is gewoon lastig of moeilijk. Dat ik ze net knuffelen mij en voor hun is het ook moeilijk om op afstand te bloeien. En ik heb bij de kwetsbare groep. Ik word natuurlijk net jaren, dat snap je wel, want ik voel me helemaal niet kwetsbaar, maar dat vind ik wel lastig. En dat denk ik ik ga net wachten tot 2021, maar mijn leuke dingen doen. Nee. En dan ben ik hele mooie dingen. En dit doen we maar in 2, dus dit is nog corona-proef, is maar. Oralmeter, hoenmaai. Ja. Dus dan genieten we. Mijn vriendinnen. Ja, wij zijn vriendinnen, ja. En hoe is dat voor jou dan? Hoe is dat voor jou dan? Nou ja, eigenlijk wat Jannie zelf ook al aangeeft, wat het zwaarder ook maakt, is dat je eigenlijk elkaar niet mag en kan vasthouden. En dat is het onzekere van wat voor uitslag gaat er komen. Maar we blijven gewoon plannen maken en hoop houden, want dat is terecht. Dus het is niet alleen maar ellende, echt niet. Nee. Als je het allemaal hoort, dan word je even heel bang en zit je helemaal in de put. Maar, Vrouwen van de wereld, hè? ja, wereldwijven. Ja, en dan kunnen we veel, mensen is heel veerkrachtig, dat heb ik ook gemerkt. Ja, dan kunnen we heel veel aan. Ja. Nou, ik wens je die een protte sterkte en Dankjewel. een goede uitslag. Ja, dat hoop ik ook morgen. Ja. Ja.